Het is 6:01, dus ik ga even een korte introductie doen voor iedereen. Welkom allemaal om erbij te zijn vanavond. We zijn al heel de week, de tweede week, weer bezig met super interessante sessies om iets te vertellen over ons mentaal welzijn en hoe we daar ook nu aan kunnen werken, nu dat we allemaal binnen zitten. Volgende week gaan we ook nog door. We hebben dat besloten omdat er toch veel positieve reacties komen. Maar we gaan het dan wel om 8:00 organiseren, omdat het is beter weer. We mogen wel nog niet naar buiten, maar we zien dat er toch veel mensen het wat liever wat later willen organiseren. Ik ben Stefanie, moesten jullie mij nog niet kennen. En dus een aantal maanden geleden heb ik samen met mijn broer Moonbird opgericht. Een bedrijfje waar dat we een toestelletje maken dat mensen ondersteunt bij het uitvoeren van ademhalingsoefeningen, voor zij dat er nog wat moeite mee hebben om dat te doen. Op momenten bijvoorbeeld dat je een angstaanval of een paniekaanval hebt. Dit is onze Moonbird ook. Het is een klein toestelletje dat je in de hand houdt. Dat meet je hartritme. En dan gaan wij een gepersonaliseerd ademhalingsritme berekenen. En dan gaat die Moonbird beginnen bewegen. Eigenlijk ademt die dan als een soort van externe long in je hand. En daardoor kan je heel eenvoudig die ademhalingsoefeningen doen. Nu, ons toestel is nog niet op de markt. We zijn daar dus nog aan bezig. En om toch iets te doen in deze tijd, hebben we deze livestream opgezet, waarin we elke avond een andere expert uitnodigen die ons iets komt vertellen over ademhalingsoefeningen of andere ontspanningstechnieken. Vandaag is er Rob Koning, of anders ook Mr. Breath. Een Nederlander. Dat is de eerste keer dat we een internationale spreker hebben, dus super tof. Bedankt alvast om hier te zijn. Mr. Breath is dus ademhalingscoach en is daarmee begonnen nadat hij een burn-out gehad heeft, een 13-tal jaar geleden. En ondertussen geeft hij ademhalingscoaching zowel 1-op-1 als in groepsessies. Hij schreef er ook dit fantastische boek over, Ontdek de kracht van ademen, vol boeiende informatie. Eigenlijk alles van A tot Z over ademen, onze longen en hoe dat werkt. En heel veel praktische oefeningen ook. Dat vind ik er super tof aan. Je kan dat echt gewoon makkelijk lezen en heel veel oefeningen samen meedoen. En je gaat ons vandaag ook iets vertellen over de kracht van ademen. En dan gaan we samen een oefening doen, denk ik. Hè? Ja, zeker. Oké, Rob, voordat ik het woord aan jou geef, zou ik iedereen ook uitnodigen voor als je vragen hebt, stel die gerust. We kunnen daar dan op het einde van de sessie doorgaan, maar dat is heel fijn om wat praktische vragen te beantwoorden. En dan geef ik het woord aan jou nu, Rob. Oké. Nou, van harte welkom allemaal en heel goed dat je meekijkt. Vooral meedoet ook. Ik ben Rob en ik zit op dit moment in mijn praktijk in Amsterdam, in het centrum van Amsterdam. Dat is een praktijk in ademcoaching. Ik geef hier heel veel 1-op-1 sessies. Dat ligt nu een beetje stil, maar dat doe ik dan ook vaak zoals we nu doen, online met mensen. Normaal gesproken geef ik ook veel trainingen, workshops. Ademhaling is zeg maar echt mijn specialiteit geworden. En je kunt het eigenlijk nog wel iets verder trekken. Dat ademhaling is dan weliswaar de basis. Maar het gaat eigenlijk meestal over lichaamsbewustzijn. Over bewustzijn in het algemeen. Maar vooral ook het hoofd en het lichaam op één lijn brengen. En met name het hoofd vaak dan toch wat verstillen. En het lichaam wat beter voelen. En zonder dat dat al te soft of misschien zweverig hoeft te klinken. Met voelen bedoel ik dan eigenlijk dat je eigenlijk gewoon goed in contact staat met je lichaam. En de signalen die je lichaam geeft, dat je daar gehoor aan geeft. En dat je daar, dat je daardoor eigenlijk goed voor jezelf kunt zorgen. Dus dat je heel goed in tune bent met wie je bent, met je lijf. En daardoor niet over je grenzen hoeft te gaan, zoals zo heel vaak gebeurt in deze tijd. Nu even niet. Daarom zit er een hele mooie les verscholen in de tijd waar we nu in leven. We zitten in een soort van quarantaine. Of tenminste, we hebben een lockdown. Ook in België, hier in Amsterdam, geldt dat ongeveer hetzelfde. En daar worden we toch een beetje gedwongen om een stapje terug te nemen. En toch eens te reflecteren op waar we staan. Tenminste, heel veel mensen. En vandaar ook dat ik vandaag een oefening met jullie wil doen.
die dus voor zorgt dat je meer in je lijf komt. Dus uit je hoofd, rustiger worden in je hoofd en daardoor wat meer in je lijf zakken ook. En daar is ademhaling bijzonder geschikt voor. Je kunt ademhalen op heel veel verschillende manieren. En daarom vind ik het ook zo interessant. Omdat ik zag vorige week bijvoorbeeld was er een Buteyko lerares of instructeur geweest. En dat is bijvoorbeeld een hele mooie techniek. En daar om ook tot ontspanning te komen. Maar ik vind het zelf bijvoorbeeld ook nog heel interessant als je wat meer de activatie op te zoeken. En dat is wat ik bijvoorbeeld 1-op-1 doe met mensen hier op de praktijk. En dan kan ademhaling bijvoorbeeld ook een soort van transformerende werking hebben. Of een activerende werking. Uiteindelijk willen we allemaal hetzelfde. Dus ook bij iemand als Wim Hof, met de Wim Hof methode. Ik heb begrepen dat ook wel eens iemand als Wim Hof of een Wim Hof trainer iets komt vertellen misschien. En al die ademtechnieken, die willen er eigenlijk allemaal voor zorgen dat je... dat je onbewuste ademhaling, zoals die nu gaat terwijl je gewoon zit en niet oplet, en zoals die ook gewoon onbewust doorgaat terwijl je slaapt, dat die zo rustig mogelijk is. En zoals Stefanie eigenlijk al aangaf met het apparaatje wat je ontwikkelt, dat de ademfrequentie, die mag eigenlijk gewoon laag zijn. Liefst niet helemaal op nul, dan gaat er iets niet helemaal goed, maar eigenlijk hebben wij in ontspannen toestand, terwijl we gewoon lekker zo op de bank zitten, bij wijze van spreken zitten, hebben we voldoende aan 4 tot 8 ademhalingen per minuut. Als je in de praktijk kijkt, dan zie je dat veel mensen daar ver boven zitten. En nou, op het moment dat dat echt boven de 14, maar eigenlijk misschien wel boven de 18, 20, wat ik wel zie, en nog hoger, dan wordt dat zorgwekkend. En dan sta je dus altijd een soort van aan, in een soort van actieve fight, flight. En die mind, die staat dan ook constant aan. Dat lichaam, wat er vaak dan gebeurt, is dat de ademhaling dan blokkeert. Dan is er geen ruimte meer voor een rustige buikademhaling. En schiet de ademhaling omhoog. En om dat inzichtelijk te maken, is, kijk, als je 4 tot 8 keer slecht ademhaalt per minuut, dan heeft je lichaam wel een bepaalde hoeveelheid zuurstof nodig. En als je dan rustig inademt, dan mogen je longen dus ook best groot worden. Want dan heb je wel wat lucht nodig. Het middenrift duwt dan naar beneden. En dat duwt zo naar beneden dat je buikorganen ruimte nodig hebben. En de enige plek waar ze dan op dat moment naartoe kunnen, is naar buiten bewegen. Vandaar dus, en dat is simpelweg wat een buikademhaling is. Dus altijd in een normale, ontspannen situatie mag er beweging zijn in de buik. Er zijn heel veel voordelen zitten daaraan. En algemeen gesteld is het allerbelangrijkste dat de buik in beweging is, dat die gemasseerd wordt. Als er veel spanning is, gaat de buik vaak op slot. Dan is daar geen ruimte meer. Dan hebben we net zoveel zuurstof nodig. Maar kunnen we dus qua ruimte niet zo groot en ruim ademen. Dus de longen kunnen niet zo groot worden. En gaan we vaker, kleiner, oppervlakkiger, sneller daardoor ook ademhalen. Okay. Dan krijg je een hoge borst. Ja, vorige week zei inderdaad iemand dat we dan hoog gaan ademen. En zo is het eigenlijk. Ja. Door die spanning gaan we heel... schouders optrekken en dan heel hoog ademen. Ja, dus dan krijg je de hoge borstademhaling en die is dus vaker ter compensatie. En als je vaker gaat ademhalen, dan gaat ook je hartslag omhoog. Dan gaat je bloeddruk omhoog. Alles gaat snel in de versnelling, zeg maar. En daarbij maak je ook nog eens wat stresshormonen aan. Adrenaline, cortisol. En dat is kortstondig. In bijvoorbeeld in een wat actievere ademhalingsoefening is dat prima. Dat is allemaal niet zo erg. Maar chronisch, als dat een ademfrequentie is die chronisch op bijvoorbeeld 20 zit, dan is dat zorgwekkend. En is dat ook gewoon ongezond. En dan heb je dat mensen heel erg in de aanstand blijven staan. En dat ze moeite hebben om als ze in bed gaan liggen 's avonds, om dan weer tot rust te komen en in slaap te kunnen vallen. En het lichaam te ontspannen. Dus je kunt ademhalen om te ontspannen. Je kunt sneller ademen om wakker te worden, energie te verkrijgen. Je kunt ademen, het gaat ook heel vaak samen om je hoofd leeg te maken, je mind tot rust te brengen. Al dat soort dingen. Meer focus, concentratie. Dat zijn allemaal fantastische eigenschappen die je kunt of effecten die je kunt bereiken met ademhaling. Met iets simpels als je altijd bij je hebt. Maar uiteindelijk hebben we één gemeenschappelijk, of we hebben al die oefeningen, een gemeenschappelijk doel, en dat is uiteindelijk dat je in het dagelijks leven relaxter en ontspannender ademhaalt.
Dus dat even als inleiding. En dan kun je daar op verschillende manieren nog naar kijken. En het ene is bijvoorbeeld het meten. Dus dat is zuurstof, kooldioxide, al dat soort dingen. Zuurgraad in het bloed. Dat is super interessant. En dat is de technische kant, de mentale kant ook een beetje van het ademen. Is heel belangrijk, is heel goed, want dan weet je ook dat wat je doet, dat dat klopt. Aan de andere kant, wat ik zelf ook interessant vind en ook waar ik graag mee werk, is met het gevoel. Dus dan is het dan, en dan heb ik het over ademhaling als beweging. Over ademhaling en dan ruimte maken. En dan heb ik het over dat als die spanning er is in het lichaam, en ik doe dat even zo voor, hè, dus de schouders zijn gespannen en je zit een beetje vast, dus bijvoorbeeld de rug is gespannen, dat is een mooi voorbeeld, dat is een bekende plek ook, dan is daar weinig doorstroming, dan is daar geen zachtheid, dan staat dat eigenlijk gewoon stil. En ademhaling, dat is eigenlijk een hele zachte energie, een zachte flow. En op het moment dat die beweging van die ademhaling wordt ingezet, dan komt die in contact met de spanning in het lichaam. En op dat moment werk je dus met het maken van ruimte en kunnen de spanningen zich weer ontspannen. En dat is wat ik, waar ik heel graag mee werk. Dus met op het niveau van het gevoel ruimte maken uit je hoofd en heel erg in contact zijn met je lijf. En ook vooral weer qua symptomen, omdat je met ademhaling nog wel eens wat voelt als je qua symptomen, als je je ademhaling verandert, dat je daar vertrouwd mee raakt. En zeker mensen die last hebben van hyperventilatie als gevolg van angst en paniekerige gevoelens, en daarmee soms het vertrouwen in het lijf een beetje kwijt zijn, om juist die mensen, om die weer uit te nodigen om het vertrouwen in hun lichaam terug te winnen. En dat is vaak, daarin is ademhaling bijzonder effectief. Mm-hmm. Dus dat even als inleiding. En daar wil ik je eigenlijk in uitnodigen om je daar wat van te laten ervaren. Dus ik wil een oefening met je gaan doen. En ik zal hem eerst aan je uitleggen. En daarna gaan we hem samen doen. En wat fijn is als je een plek hebt waar je nu zit. Waar je een beetje kunt leunen. Of in ieder geval ontspannen kunt zitten. En waar je voor jouw gevoel in balans bent. En zometeen, als we beginnen, mag je je ogen sluiten en ik ga je daar dan doorheen leiden. En we beginnen heel rustig met het bewust worden van de ademhaling. Op een gegeven moment gaan we de ademhaling bewust veranderen. En ik leid je daar heel duidelijk doorheen, want soms ademen we door de neus in en door de mond uit. En hoe dat, of dat, in welk tempo dat gaat, dat geef ik dan heel duidelijk aan. En op een gegeven moment, dan vraag ik misschien ook of je een pauze wil houden. Dus na de uitademing doen we dat. En dat je gewoon je adem even stil houdt. Nou, dat zijn allemaal dat is een ademhalingsoefening. We doen een soort van ademflow. Een free flow-achtige oefening. Waarbij we op verschillende manieren gaan ademhalen. En schrik dus ook niet als je iets van sensatie voelt. Het kan best zijn dat je wat tintelingen voelt of dat je misschien ietsje licht wordt in je hoofd. En zeker als je dat associeert met bijvoorbeeld iets als flauwvallen, met iets negatiefs dus eigenlijk, dan kan je daarvan schrikken. Dus, en dat is eigenlijk ook vrij logisch. Als dat zo is, en ik ben natuurlijk niet één op één bij je nu, dan doe je gewoon rustiger aan. En dat is tevens misschien wel een heel interessant moment om eens voor jezelf te onderzoeken waarom dat een beetje, wat er dan gebeurt. Maar als je je ademhaling in ieder geval weer kalmeert, weet dan komt alles weer tot rust. Dus dat is eigenlijk een soort van wet hierin. Dus er mag van alles gebeuren, maar weet dat als je stopt, dat je veilig bent. Okay. Nou, daarnaast wil ik je ook leiden om in je buik te gaan ademen. Dus dat even qua uitleg. Na de oefening blijven we ook vooral nog even rustig zitten. Zodat het lichaam en de mind, dat alles weer even tijd heeft om in de nieuwe balans te komen. Om het zo maar te zeggen. En te herstellen. En om rustig terug te komen. En dus als ik het goed begrijp, de oefening dient voornamelijk om rust te doen. Weerkeren. Het is geen... Ja, oké. Ja. En wat ik je... Wat, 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 wat,
je wil laten ervaren, is dat je ook die rust kunt vinden door tussendoor. En dat, dus we gaan op een gegeven moment ook iets versnellen door ook wat te activeren. En dat is het leuke. Dus er zijn meerdere wegen om tot ontspanning te komen. Dat hoeft niet per se alleen maar rustig ademen te zijn. Dat kan ook soms iets meer activatie zijn en dan in een soort van reset genereren, waardoor het lichaam zich dan daarna des te meer ontspant. Ja. Dus dat, ja? Ja, ik ben er klaar voor. Jij bent er klaar voor? Ik ook. Zorg dat je lekker zit. En als je comfortabel bent, dan mag je je ogen sluiten. En dan breng je je aandacht naar je ademhaling. En daar hoef je niets aan te veranderen. Het is slechts een observatie. Dus je volgt je inademing en je uitademing. En die is per definitie helemaal goed zoals hij is. En telkens als je wordt afgeleid, en dat kan zijn door geluiden om je heen, dat kan zijn door gedachten die voorbij komen, en je bent je daar bewust van, dan keer je terug met je aandacht naar je ademhaling. En zo volg je alleen maar je ademhaling. Je observeert. Zonder dat daar iets goed of fout aan is. Het is alleen maar goed. En steeds als je wordt afgeleid, dan keer je terug naar je ademhaling. En dat is als het ware de oefening. Dat is het spel. Afleiding, terug naar je ademhaling. Afleiding is niet erg, heeft ook een functie. Dus de gedachten die voorbij komen, de afleiding, is eigenlijk de ordening van de gedachten, van de prikkels die er geweest zijn. Het stof van de gedachten daalt als het ware neer. En steeds keer je terug naar je ademhaling. Steeds weer terug naar je ademhaling. Misschien vind je het lastig. Misschien voelt het als een flipperkast aan gedachten die voorbij komen. Dat is niet erg. Als je dit vaker oefent, dan uiteindelijk kun je steeds makkelijker en steeds langer met je aandacht bij je ademhaling blijven. En komt je mind daarmee tot rust. Steeds weer terug naar je ademhaling. En dan adem je nu wel heel bewust een keer heel diep en lang in, krachtig. En de uitademing die daarop volgt is een soort van zucht, waarbij je loslaat, dat gevoel. Dus een lange en diepe inademing. En de uitademing met een glimlach, dat gevoel. Dus de inademing is lang en krachtig.
En de uitademing is nog iets langer. En totaal ontspannen, loslaten. Je hoeft niks vast te houden. Volledige ontspanning op de uitademing. Diep in. En helemaal ontspannen. Lekker uit. Lekker lang. En als je dan het moment weer voelt, dan adem je weer rustig in. Lang in. En helemaal ontspannen door de mond. Adem je uit. Loslaten. Je ademt uit zolang je kunt. Dus je laat jezelf als het ware helemaal leeglopen. En als dan het moment zich aandient, adem je weer in. Dus zo adem je steeds langer uit dan in. Krachtig en lang. En diep in. En helemaal ontspannen loslaten. Adem je uit steeds. Prachtig. En misschien voel je al van alles. Misschien voel je inderdaad wat sensaties, wat tintelen. Als het vervelend is, doe je het wat rustiger aan. En anders ga je op jouw manier rustig door met de oefening. Krachtig en diep in. En helemaal lang en ontspannen leeglopen, uitademen. En zo zak je als het ware steeds dieper in je lijf. En steeds dieper in deze sessie. Op je plek. Zo het weekend in. En dan doen we nog één laatste diep in. Helemaal ontspannen uit. En dan blijf je even zo zitten. En dan adem je even niet. En je voelt alleen maar. Je bent helemaal aanwezig bij je lichaam. Ook daar geen goed, geen fout. Het gaat erom dat je je bewust bent van je lijf. Alleen maar kijken, alleen maar voelen. In je lijf zijn. En als je lucht nodig hebt, adem je gewoon rustig, klein, een keer in en uit. En wacht je weer even. Dus je doet het even met zo min mogelijk. En dan leg je je handen op je onderbuik. En dan kijk je, als je op je eigen manier ademhaalt nu weer. Dan kijk je eens of je buik zich uitzet als gevolg van je inademing. Voel of dat bij jou ook gebeurt. Als je inademt, dan zet je buik zich uit. Je buik beweegt dan naar buiten. En als dat niet het geval is, dan kan je een handje helpen. Dus je legt je handen op je onderbuik. En als je inademt, zet je buik zich uit. En als dat niet het geval is, of als er weinig beweging is, dan help je een beetje en duw je extra je buik een beetje uit als je inademt. En zo word je je bewust van de buikademhaling. En je ademt zoals je ademt en je voelt in je buik. Is daar beweging? Hoe voelt dat? En ook nu weer, adem je rustig en diep in, maar je buik zet zich uit. En de uitademing door de mond is weer ontspannen. En dan laat je je buik, als wel je middenrif, laat je gewoon vallen. Die ontspannen zich. Adem je weer rustig en diep in.
En helemaal ontspannen uit. Dus je buik zet zich uit als je weer inademt. En de uitademing laat je als het ware je buik volledig vallen. En laat je jezelf weer helemaal rustig leeglampen. En als het moment weer daar is, adem je weer diep in. Zet je buik zich weer uit. En laat je hem helemaal weer vallen op de uitademing. Dus je maakt van je buik een ballonnetje. En je laat hem in één keer weer leegschieten, leeglopen. Zo ben je je buik aan het masseren. Rustig en diep in. Door de neus en de uitademing weer. Een zucht van verlichting. Volledige ontspanning. Volledig loslaten. En juist bij het middenriffgebied voel je vaak wat spanning. En kijk eens, als dat zo is, of je het daar wat meer kunt loslaten. Of je daar ontspanning in kunt aanbrengen. Als je op andere plekken spanning voelt, breng je daar je aandacht heen. En kijk je of je daar naartoe kunt ademen met je aandacht. En dat je het op de uitademing weer loslaat. Dus ga maar eens na bij jezelf. Voel ik spanning in mijn lichaam? Zijn er plekken waar ik iets voel? Misschien kleine pijn. Met elke inademing adem je vanuit je buik naar die plek. En elke uitademing laat je volledig los. En laat maar vallen. Steeds weer een dieper zakje weg in je lijf. In het gevoel. En de plekken waar je de stress voelt, waar de pijn zit, daar adem je heen. En daar kun je je handen ook neerleggen. Stel dat dat op je middenrif is, of bij je hart, dan kun je je handen daar neerleggen. En elke inademing adem je daar naartoe, vanuit je buik. Dus de inademing start in de buik. En je brengt hem naar de plek waar de spanning zit. De uitademing die daarop volgt, is volledig loslaten en ontspannen. En dat is soms makkelijker gezegd dan gedaan. Krachtig en diep in. Helemaal ontspannen, loslaten, weer uit. Steeds meer naar het gevoel. Helemaal naar waar de spanning zich bevindt. Misschien bij het middenrif, misschien het hartgebied, misschien op andere plekken. Daar liggen je handen en daar adem je heen. En beeld je maar in dat die inademing die je daar naartoe brengt, dat je daar ruimte maakt. Dat de spanning zich oplost. Je volledige aandacht ga je naar de plek waar je handen je lichaam raken. En daar tune je in op de plek waar de spanning zit. Elke inademing breng je de aandacht daar naartoe. Elke uitademing laat je het los. Helemaal zijn die spanning en helemaal loslaten wanneer je uitademt. Elke inademing vanuit je buik naar die plek en de uitademing met een glimlach laat je het los. Je hoeft niks vast te houden, je hoeft niks op te houden. Alles mag ontspannen en loslaten. En vrij doorstromen.
steeds weer naar die plek waar de spanning zit en steeds meer loslaten. En dan leg je je handen weer terug op je buik. En dan ga je weer met je aandacht naar de buikademhaling. Elke inademing zet je buik zich uit. Elke uitademing ontspant hij zich. Ademen in een zachte buik. En dan mag je met me mee doen. Dan gaan we in dit geval door de mond ademen. En dan zet je je mond open in één positie. En dat is alsof je bij de tandarts zit. En als je inademt, doe je dat door de mond. En als je uitademt, eveneens door de mond. En de inademing is iets langer. En dan zet je buik zich uit. En de uitademing is een zuchtje van verlichting. Het is alleen maar loslaten. En dan wil ik je meenemen in een verbinding waarbij de pauzes eruit gelaten worden. Dus dan gaan we iets versnellen met de ademhaling. Maar we houden het vooral heel klein, maar fijn. Dus je hoeft niet hard te werken en je hoeft niet je best te doen. Maar heel klein adem je je verbonden circulair door je mond. Dan mag je met me meedoen en krijg je dit. Heel klein, maar wel ritmisch. In en uit, in en uit. Verbonden ademen zonder pauzes. Rustig in, ontspannen uit. En je voelt waarschijnlijk van alles. Je voelt misschien wel dat er doorstroming, dat er wat tintelt, dat er iets gebeurt. Misschien word je wat lichter in je hoofd. Je kunt het prima aan. Als het vervelend voelt, kun je altijd rustiger aan. Maar kijk of je in die verbinding kunt blijven. Dus dan maak je hem kleiner, je ademhaling. Dus dan ga je minder diep ademen, maar wel in je buik en verbonden. Dus heel klein. Dus in, loslaat, in, loslaat, in, loslaat, in, los, in, los, in, los, in, los, in, los. Dan adem je nog één laatste keer in en ontspannen uit. En dan wacht je even met ademen. En hou je je adem zo lang mogelijk buiten. Dus je ademt even niet na die laatste uitademing. En je voelt. Je observeert je lijf. Hoe gaat het met me? Wat doet dit met me? En terwijl je dat doet, is je lichaam aan het herstellen. Zoek weer naar een nieuwe balans. Je leert om te gaan van disbalans terug naar balans. En hoe meer je dat oefent, hoe vertrouwder je daarmee bent, hoe makkelijker je dat ook kunt in het dagelijks leven. Iets sneller ademen, wat we net deden, is een vorm van stress. En wat ik je wil laten ervaren en wil leren, is dat je kunt ontspannen in deze stress. En dat je lijf dat ook zelf gewoon heel rustig weer herstelt. Dus zeker waar je het een klein beetje eng vindt, dat is helemaal prima natuurlijk. Dat je een soort van weerstand voelt, dan doe je het rustiger aan. En juist in de zachtheid blijf je dan ademen. En dan wil ik je nog een keer meenemen. Dus dan gaan we weer ademen. Dan gaan we weer door de mond. En dan zet je je mond open in één positie en dan gaan we weer de verbinding zoeken. Met een glimlach. En maak jezelf maar wijs dat het ontzettend lekker en leuk is wat je aan het doen bent. Dat vind je lichaam fijn.
Dan stelt je lichaam zich open voor de flow van de ademhaling. En geeft je lichaam zich over om ruimte te maken. En dan doen we weer één laatste ademteug in. Door de neus en uit door de mond. En dan wacht je weer zolang je kunt. Blijf lekker zitten. Laat je lichaam weer in balans komen. En voel. En als je behoefte hebt aan lucht, dan neem je gewoon wat lucht. Dan adem je rustig in. En dan adem je weer uit. En wacht je weer. En steeds als je lucht nodig hebt, adem je rustig in en uit en wacht je weer. En ook nu weer zak je daarmee steeds dieper in je lijf. En komt alles weer tot rust. En dan kom je zo weer rustig terug. Ga je weer terug naar je eigen ademritme, naar je eigen ademhaling, je natuurlijke flow op dit moment. Soms is het lekker om even een beetje te rekken en te strekken, om je uit te rekken. En nog eens diep in te ademen. En is een beetje dat zo. En wat fijn is ook, is om na deze oefening straks lekker water te drinken. Ik heb er inderdaad al een beetje een droge mond van gekregen, van die ene oefening waar we door onze mond moesten ademen. Ja, ja precies. Ja. Dat krijg je automatisch. Dat is onvermijdelijk. In het dagelijks leven adem je altijd in principe door je neus, tenzij je gaat rennen of zo. Maar wil je flow bijvoorbeeld optimaliseren, optimaal benutten in dit geval, en dat is eigenlijk de beweging en de stroom, de flow van het ademen, dan kan het helpen om door je mond te ademen. Dan is het geoorloofd om door de mond te ademen voor een oefening dan. Oké. Dus, voordat ik vertel hoe dat ik het ervaren heb, zou ik ook willen vragen aan de mensen die gevolgd hebben om zeker te laten weten in de opmerkingen hoe zij dit ervaren hebben. Iemand vraagt al, een eerste vraag, Richard vraagt, is het meestal beter om door de mond te ademen of door de neus? Nou, dat vertelde ik eigenlijk daarnet al even. Al eventjes. Dus in het dagelijks leven is het altijd door de neus. En the nose is to breathe and the mouth is to eat, is wat ze altijd zeggen. Maar voor sommige oefeningen, er zijn heel veel ademhalingsoefeningen, dan wordt ook de mond ingezet. Dus om meer flow te genereren uiteindelijk. En vaak kan je ook, als je uitademt door je mond, wat we ook in het begin van de oefening deden, dan kun je wat makkelijker kun je middenrif ontspannen. Dus dan kun je makkelijker ontspannen uitademen.
Jeannette schrijft een grappige opmerking die ik niet ga voorlezen. Het is een beetje het schunnige. Mieke vraagt, lok je met de korte adem geen hyperventilatie uit? Nou, het leuke is dat, kijk, alles wat je sneller ademt dan nu zo zitten, dat is hyperventilatie. Hyper is snel en ventileren is ademen. En als je, wat ik eigenlijk al zei tijdens de sessie, als je en daarvoor, wat ik mensen wil leren, is dat je ook door versnellen bij de ontspanning kunt komen. En dat, dat hyper en ventileren dus niet per definitie slecht hoeft te zijn. Wel als gevolg van angst en paniek en ongecontroleerd en dat het je overneemt, dat is natuurlijk heel vervelend. Dus dat is een hele negatieve klank die ook aan hyperventilatie hangt. Maar hyperventileren als oefening, en er zijn heel veel verschillende technieken en oefeningen waarbij je zeg maar sneller ademt, dan kan dat prima. En dan kan het juist iets zijn om je lichaam te bevrijden van spanning, maar ook om een soort van reset te genereren in het systeem. Het systeem eigenlijk gewoon wakker te schudden. Het is korte stress eigenlijk. En dan helemaal wakker te worden. En zeker in deze tijd is dat een hele goede manier om je immuunsysteem daarmee te versterken ook. Mm-hmm. Oké. Okay. Dus ik hoop dat dat een antwoord is op je vraag. Dus in het dagelijks leven nooit hyperventileren, uiteraard. Maar als oefening mag het soms. Ja, oké. Okay. Ik voelde mij inderdaad wel heel anders bij de twee oefeningen. Met het rustiger ademen eerst. En het sneller ademen daarna. Ik had het gevoel, zoals dat jij dat ook beschreef, dat ik eerst echt wegzakte in mijn lichaam en rustig en ontspannen werd. En bij de tweede oefening ook wel, maar ik voelde mij veel lichter. Ik denk dat bij de eerste oefening voelde ik mij zwaarder en bij de tweede oefening lichter. Ja, nou, dat is heel mooi hoe je dat beschrijft. En dat is eigenlijk ook wat je daarmee doet. Dus, als je langzaam ademt en vooral lang uit, wat we in het begin deden, dan zak je meer in je lijf en word je zwaarder. Ga je wat sneller en ga je wat korter uitademen, dan voel je vaak dat je wat lichter wordt en dan ga je ook wat meer. Nou ja, dan voelt dat ook letterlijk alsof je verlicht. Je wordt ook letterlijk wat lichter in je hoofd. Maar, en als je dat los kunt koppelen van iets negatiefs, dan is het uiteindelijk, kan het zelfs zo zijn dat je het gevoel hebt dat je bewustzijn ook wat verruimt. Okay. Dus dat klopt wel, dat die effecten. En zijn dat twee oefeningen dan die je steeds na elkaar zou toepassen? Of zou je zeggen van de ene oefening is handig voor bijvoorbeeld voor het slapen te doen en de andere voor als je op je werk een pauze wilt nemen en je wilt wat meer energie bijvoorbeeld? Of? Ja, nou, dat is een hele goede vraag. Want nu hebben we alles een beetje aan elkaar geweven, zeg maar, in deze zin. En wat goed is om te weten, is dat hoe we begonnen, dat was met de aandacht naar de ademhaling. Dat noemen we Anapanasati. En dat is eigenlijk een ademmeditatie. Dat is om de mind te kalmeren. Dat kan op ieder moment van de dag. Mm-hmm. Daarna deden we krachtig in ontspannen uitademen, lang uitademen. Dat is als je langer uitademt dan in, is dat een manier om te ontspannen. Mm-hmm. Voelt dat nog helemaal niet zo, maar uiteindelijk zal je merken, als je het vaker doet, dat dat een manier is om te ontspannen. Het is een signaal aan je zenuwstelsel, het CO2-niveau gaat iets omlaag, dat je kunt rusten, dat de kust veilig is. En daarna gingen we wat meer de activatie doen. Dat is eigenlijk gewoon sneller ademen. En in dit geval verbonden, zonder de pauze, circulair. Daar kan je allerlei variaties in aanbrengen. Of je kan ook door je neus doen. Je kan door je neus in, mond uit. En nu deden we alles door de mond om even de flow te voelen. Je kan hem ook nog verruimen. Je kan het vergroten. En dan kom je wat meer in de activatie. Dus dat is een oefening die heel geschikt is voor de ochtend. Ik wil daar wel bij zeggen, want nu deden we het geleid door mij in dit geval. Maar als je dat thuis gaat doen, dan moet je altijd heel goed. De veiligheid is altijd het belangrijkste. En zeker als je ervaring hebt, degene die dat vroeg net, met hyperventilatie in de negatieve zin, dan is het echt belangrijk dat je heel goed onderzoekt altijd wat passend is voor je. Maar het is wel zo, dat is in ieder geval mijn mening en dat is mijn ervaring ook hier duidelijk in de praktijk, dat de oplossing wel vaak zit in het opzoeken van het probleem.
in die zin. Dus als je hyperventilatie kent, dan kan gecontroleerd of via een oefening iets als hyperventilatie, maar dus wat snellere ademtechnieken, kunnen heel goed werken om daar heel vertrouwd en ontspannen mee te raken. En je lichaam daar heel erg aan te laten wennen. Dus ook de schommelingen technisch, zuurstof, CO2, dan die voel je op een gegeven moment dan niet eens meer. Dus je wordt weerbaarder, je wordt sterker en je krijgt veel meer vertrouwen in je lijf daardoor. Ja, oké. Okay. Een vraag die ik persoonlijk nog heb, wat misschien heel praktisch is voor deze crisis waar we in leven. Misschien zijn er mensen inderdaad die last hebben van angst of paniekaanvallen. Zijn er oefeningen die zij kunnen doen als ze bijvoorbeeld naar de supermarkt gaan en ze merken van, de angst beneemt mij omdat er mensen passeren en er hangt misschien corona in de lucht of zo. Zijn er op dat moment oefeningen die je kort kan doen, echt op het moment dat je dat nodig hebt? Nou, wat altijd ook weer... Kijk, met angst en paniek, de ademhaling schiet meestal omhoog. Ja. Dus wat van belang is, is dat je in je buik blijft. Ja. En als je, waar je ook bent, dan als je je handen op je buik legt en heel bewust even met je aandacht naar je buik gaat en daar naartoe ademt, dan kan er weinig gebeuren. Dan raak je niet zo snel de controle kwijt. Ja. En schiet je in de echte paniekaanval. Dan krijg je als het ware de regie over je ademhaling terug op die manier. Mm-hmm. En dat kun je dus, we hebben het eigenlijk ook gedaan, dus dat kun je oefenen door heel bewust met je aandacht, met je handen op je buik, in je buik te gaan leren ademen. En hoe vaker je dat bewust in dit soort oefeningen doet en herhaalt, hoe makkelijker en hoe sneller je hersenen nieuwe neuropaden aanleggen en die ademhaling dus ook onbewust gaan overnemen. Dus je gaat onbewust ook leren om dan makkelijker weer in je buik te ademen. Je bent eigenlijk je systeem aan het heropvoeden daarmee. Ja. Dus, en ik zit zelf, als ik bijvoorbeeld een belangrijk gesprek heb en ik voel dat ik daar een beetje zenuwachtig voor ben of zo, dan zit ik wel eens met mijn handen op mijn buik ook bijvoorbeeld zo. En nou ja, dat is eigenlijk voor mij een manier om heel erg bij mezelf te blijven. En in contact met mijn lijf te zijn eigenlijk. En daar te ademen ook vooral. En dan is het altijd ontspannen. Dat is wel een goede tip, denk ik. Om dan inderdaad misschien de handen ook op de buik te leggen. Omdat je dan echt ook tegelijkertijd echt fysiek contact maakt met je eigen lichaam. Ja. En dat ondersteunt het misschien om het ook mentaal te doen en de rust te doen wederkeren. Ja, al deze oefeningen ook, hè. Die zijn er altijd op gericht ook om je lichaamsvertrouwen op te bouwen. Ik noem het om vriendjes te zijn met je lichaam. Mm-hmm. Dus dat je niet schrikt van de sensaties van je lijf. En mm-hmm. dat je dat vertrouwen herstelt of verbetert eigenlijk. En ja. dat je het kunt handelen. Dus ook dit soort oefeningen, een beetje disbalans creëren, kan niet zoveel kwaad. En juist als je dat soms een beetje opzoekt, dan word je gewoon daar weerbaarder in. Dan kan je het beter handelen. Ik noem dat ademconditie. Mm-hmm. Dus dat je de schommelingen opzoeken en op heel veel verschillende manieren ademen. Langzaam, snel, kan van alles zijn, neus, mond, van alles daarbij voelen. En je lijf herstelt zich fantastisch. En komt er daarna uit, plus één. Ja. Oké, Rob, ik zie dat het bijna tijd is. En ik heb zelf nog één vraag, maar ik ga eerst nog één vraag voorlezen. Mieke zegt, ik was altijd aan het geven, waardoor dat ik moeilijk kort kon ademen. Heb je daar misschien tips voor? Waardoor is het moeilijk? Ja, dus als ze zegt, ik was aan het geven, omdat ze waarschijnlijk zodanig rustig was. Ja. Dat zij kon dan die korte ademhalingen moeilijk doen. Dat kan verschillende oorzaken hebben. Of oorzaken. Geven is inderdaad een manier van ontspannen. Wat ik wel soms zie ook, is als je dan zo wat sneller gaat ademen, waarbij je dus wat dieper in je gevoel komt, dat het ook een manier kan zijn, maar dat kan zij voor zichzelf het beste bepalen, dat het ook een vorm van, dan is geeuwen ook een manier van afleiding. Dus dan kan het best zijn dat op ego-niveau, dat er iets is wat zegt van nou, wat weerstand heeft. Zonder dat daar een oordeel op ligt, want dat is juist heel goed, want dan bescherm je jezelf daarmee. En dan kan geeuwen ook een manier zijn om niet door te gaan. En dat je lichaam eigenlijk zegt van, doe jij maar rustig aan. Dus maar dat kan zij misschien zelf het beste inschatten, hoe dat voor haar zou kunnen zijn. Maar in essentie is geeuwen is helemaal prima. En wat wel nog misschien leuk is voor de volgende keer, als ze dit leuk vindt om te herhalen nog, is dat je ook geeuwend kunt ademen. Dus je kunt ook zo... Dus je kunt doorademen nog steeds. Dus het hoeft niet dat je stopt met ademen. Dus je kunt
Nou, en als het echt moet, dan kun je ook de gaapreflex gewoon onderdrukken. Maar dan moet je wel even je mind daarop je mindset daarop zetten, zeg maar. Dus, nog één vraagje dat ik heb erop. Ik heb zelf nog geen kinderen, maar ik kan mij wel inbeelden dat er redelijk wat mensen thuis zitten met kinderen. Ja. Die dan misschien hyperactief zijn, die weten wat ze moeten doen met hun energie. Zijn er ook ademhalingsoefeningen dat je kan aan je kind geven en zeggen van, doe dat eventjes om hun te kalmeren bijvoorbeeld? Zijn dat dan andere technieken dan de onze? Of? Nou, de basis ook daarvan, en ik heb dat wel bij mijn kinderen wel eens op school ook gedaan, dat is ook weer de buik. Ja. En bijvoorbeeld, een kind is overstuur en je gaat even zitten, dan legt de kind de handen op de buik. En dan heb je ook een heel mooi voorbeeld van dat ballonnetje. Ja. En dan maak je met inademen maak je een ballonnetje van je buik. Lekker overdreven. Nou, dat doen kinderen graag. Dus Dan maken ze lekker overdreven. Zetten ze hun buik uit, maken ze er een ballonnetje van. En als je uitademt, dan loopt het ballonnetje leeg. En dat alleen al brengt een kind dan ook heel erg meteen weer in het lichaam. En dan kalmeert het meestal meteen. Ik doe dat met mijn jongste dochter, die is 9. Doe ik dat heel vaak voor het slapen gaan. Ja. Die vindt het en leuk, want het is ook aandacht en het is ook gezellig. En het gaat niet om dan of je dat snel of langzaam, of dat is niet zo heel belangrijk in dit geval. Zeker niet met kleine kinderen. Maar het gaat om het bewustzijn, het lichaamsbewustzijn weer. Ja. Ja. Dus zeker doen. En er zijn nog wel andere oefeningen die ook wat verder gaan. Dus, maar dat is dan kan je weer wat meer de activatie in. Dan heb je daar weer iets meer tijd voor nodig. Ja. Maar dit is een goede basis. Bewust ademen, daar heb je ook een heel hoofdstuk over geschreven in je boek. Dus iedereen dat daar meer wat over weten, zou ik zeker aanraden om het fantastische boek te kopen en eens te lezen. Dan verderop wil ik u vooral bedanken voor uw tijd om wat meer uitleg te geven over ademen en waarom het zo belangrijk voor ons is en om die oefening te doen. Iedereen ook bedankt om te luisteren. Ik vond het een super fijne sessie alweer. Volgende week zijn we er dan weer om 8:00 dan. Met weer een hele mooie line-up die deze weekend gecommuniceerd zal worden. En dan verder zou ik zeggen, als je het interessant vindt, deel het met vrienden, familie. Dat is superbelangrijk. Dan kunnen we blijven interessante content voorzien. Dus Rob, enorm bedankt om ons deze sessie te begeleiden. Heel graag gedaan. Prettig weekend alvast, hè? Ja. Zelfs iedereen die gekeken heeft, een heel fijn weekend. En stay safe en blijf gezond vooral. Dus, Zelfs voor jou. Dag Rob, fijne avond. Jij ook. Dag.